Strengere regels in de gemeente Sluis moeten ervoor zorgen dat niet te veel huizen worden opgekocht als tweede woning. Maar of die strengere regels iets gaan opleveren? Je kunt er heel gezellig met z'n tweeën wonen hoor. Ja, uitstekend. Maar nu is het voor tweede woning. En verder in deze Zeeland nu. Taakstraf voor dodelijk ongeval door paniekaanval. En Mick staat vierkant achter tweelingbroer Tim. Goedenavond. Makelaars in de gemeente Sluis vragen zich af of het nieuwe woonbeleid van de gemeente iets gaat uithalen. Sinds dit jaar gelden er strengere regels voor tweede woningen in Sluis. Voor het bezit en de toeristische verhuur ervan. Dit om permanente woningzoekers en starters meer kans te geven. Maar of die strengere regels betaalbare en geschikte woningen gaan opleveren, valt volgens makelaars nog te bezien. En ook de dorpsraad van Nieuwvliet zet zijn vraagtekens. De Dorpsstraat in Nieuwvliet. Meerdere woningen staan hier te koop, maar niet allemaal per se geschikt voor een starter. En dan zie je plotseling op een gegeven moment zo'n woningje wat aan deze kant staat. Ja, wat toch ook voor een flinke prijs in dat werd aangeboden. Nee, dat is echt onbetaalbaar voor een starter. Ja, tenzij je gewoon die papa en mama hebt die dat allemaal willen betalen voor je. Terwijl het qua formaat ideaal zou zijn. Oh ja, je kunt er heel gezellig met z'n tweeën wonen hoor. Ja, uitstekend. Maar nu is het voor tweede woning. Gaat het huisvestingsbeleid van de gemeente daar iets aan veranderen? Dat dit misschien de volgende keer wel in handen van de starter komt? Ik verwacht niet dat dat zomaar op een gegeven moment omgaat. Nee. Welkom in deze mooie gerenoveerde woning. In het mooie Katzand. Wij vragen hier €495.000 voor. Maar dit is een marktconforme prijs, zeker. Katzand ligt natuurlijk kort aan de kust. Wat heel erg aantrekkelijk is gemaakt door die Duitsers en de Belgen. En dat heeft die prijs natuurlijk heel erg opgedreven. De starter kan helaas geen 5 ton leggen. Dit had de gemeente voor ogen. Meer huizen die te koop komen staan en dus ook beschikbaar komen voor de lokale bevolking. Maar makelaars en dorpsraden zetten daar zo hun vraagtekens bij. Want starters kunnen die huizen helemaal niet betalen. En dat is een probleem hè, met de starters. Want neem nou op een gegeven moment zo'n woningje als hier. Zegt dan verkocht onder voorbehoud. Maar ja, dat is wel op een gegeven moment een hutje wat toch alles bij elkaar in dat 350 of daaromtrent €1.000 in dat moet opleveren. En dan moet je nog gaan renoveren. Ja, of haal de shovel erbij en schuif het weg en zet er iets leuks neer. Dat het woningbeleid op de schop moest is wel duidelijk. Nieuwvliet bijvoorbeeld staat te springen om nieuwe permanente inwoners. Van de 300 huizen in het dorp is 53% in gebruik als tweede woning. Zonder nieuwe inwoners verandert Nieuwvliet in een spookdorp. Dan heb je de winkels die je dat zo gaan sluiten. En dan heb je vervolgens ook de verenigingen die daar last van krijgen. En voor je het weet, dan ben je nog met 1,5 man een paardenkop woon je hier in het dorp. En dat is voor de leefbaarheid niet goed. Gijs en zijn vrouw verruilen Breda binnenkort voor Nieuwvliet. Ze hopen dat ze andere mensen het goede voorbeeld geven. Wij hopen eigenlijk ook wel dat er meer huizen permanent bewoond worden. Want ja, een stukje gezelligheid, Brabantse gezelligheid in Zeeland, daar houden wij echt wel van. En de dorpsraad houdt daar ook wel van. Daarom heeft het samen met de woningcorporatie plannen gemaakt voor de bouw van 20 nieuwe huizen in het dorp. Terug naar Katzand. Kan er nog worden onderhandeld over de prijs met de verkopers? Dat weet ik niet. Het probleem ook altijd met die mensen, het zijn ook allemaal geen pannenkoeken. Het zijn allemaal mensen die ook een centje hebben. Dan verkopen ze het maar niet. Ze gaan het zeker ook niet weggeven. Ja, misschien de starter daar iets mee helpt. Eigenlijk niet. Eigenlijk niet. Ja, je geeft het antwoord op je eigen vraag. De gemeente gaat het nieuwe woonbeleid nog evalueren. In het onlangs vernieuwde coalitieakkoord staat dat er op zijn vroegst in 2026 aanpassingen worden gedaan aan het nieuwe beleid. Tegen een 40-jarige vrouw uit Hoek is een taakstraf van 240 uur en een rijontzegging van 4 jaar geëist voor het veroorzaken van een dodelijk ongeval. De vrouw reed eind 2021 bij de sluizen van Terneuzen met een busje van haar werkgever door de slagbomen en landde op een binnenvaartschip. Er zaten nog meer mensen in het busje en een 25-jarige inzittende kwam om het leven. De vrouw had een epileptische aanval en had haar werkgever al verteld dat ze regelmatig ernstige paniekaanvallen had. De werkgever, een schoonmaakbedrijf, had daar niks mee gedaan. Another world is possible. We are unstoppable. Another world is possible.
Klimaatactivisten van Extinction Rebellion en de groep Kappen met Kolen hebben vanmiddag de ingang bij havenbedrijf Ovet in Vlissingen geblokkeerd. Ovet verscheept jaarlijks miljoenen tonnen steenkool. En de klimaatactivisten eisen dat het bedrijf daar onmiddellijk mee stopt, omdat kolen een groot aandeel hebben in de CO2-uitstoot. De politie kwam kijken, maar vertrok na een ID-controle weer. En eerder vandaag wilden de activisten een schip dat afkomstig was van Ovet klemzetten in de sluis van Hans Weert. Maar eenmaal daar bleek het schip geen kolen te vervoeren, maar een heel ander product. En daarop besloot de groep naar het bedrijf zelf te gaan om daar te protesteren. Ja, het zijn problemen waar je je misschien een beetje voor schaamt. Problemen met plassen, verstopping, erectieproblemen, pijn tijdens seks. Bekkenfysiotherapeuten hebben er hun handen vol aan. En van dit soort specialistische zorgverleners zijn er al niet zoveel in Zeeland. En ook nog eens dreigt er een tekort. Want een aantal therapeuten stopt en opvolging vinden is moeilijk. En dat terwijl goede zorg levens van patiënten enorm kan verbeteren. Zoals dat van de 69-jarige Louise. Ik leef er beter van. Ik loop wat makkelijker de deur uit zonder dat ik stapels beschermingsmateriaal nodig heb in mijn ondergoed. Ik loop wat minder te zoeken naar waar is de volgende wc. Ik voel mijn eigen wat zelfverzekerder. Oké, komt één hand op je buik. Even nog ietsje hoger, want ik zit klem. De andere piepen komt erdoor richting de bekkenbodem. Louise de Dreu uit Vlissingen is 69 jaar en patiënt van Ella Dingemansen. Ella is gespecialiseerd in klachten die spelen in de bekkenbodem. De meeste mensen denken dat het alleen maar zwangere vrouwen is met bekkeninstabiliteit. Maar we behandelen ook mensen met incontinentie, met obstipatie, dus plas- en poepklachten. Ook mensen met rondom prostaatproblemen, mensen met verzakkingsklachten. Dus eigenlijk alles wat met het bekken te maken heeft, bekken en inwendige organen. Dus je spant aan en je doet omhoog. Ella houdt van haar vak. Sommige van haar patiënten lopen al jaren rond met klachten, schamen zich ervoor, terwijl de juiste therapie zoveel kan betekenen. Het is zo dankbaar om mensen die bijvoorbeeld al heel lang plasklachten hebben, dat ze urine verliezen, om die weer gewoon aan het sociale leven kunnen laten deelnemen zonder dat ze klachten hebben, zonder dat ze bang hoeven te zijn. Ja, die je weer gewoon aan hun leven kunnen helpen. Beetje je knieën naar buiten, aanspannen en blazen. Waardevol werk dus. Toch dreigt er een tekort. In de provincie werken 13 bekkenfysiotherapeuten. Een aantal gaat binnenkort met pensioen. Anderen hebben een wachtlijst. Nieuwe aanwas blijft uit. Ik denk dat een groot deel al in de opleiding misgaat, omdat het weinig genoemd wordt binnen de opleiding. En de stagiaires die hier komen, ja, als je in Zeeland stage gaat lopen, is de kans niet zo heel groot dat je bij een bekkenfysiotherapeut ook in de kamer mag kijken. Dus dan is het onbekende. Ja, en onbekend maakt? Onbemind. Maar dan doe je een beetje de hurkhouding na en het is de meest natuurlijke manier om te poepen. Bovendien heerst nog steeds een verkeerd beeld, merkt Ella. Een grote drempel is het inwendig handelen wat wij mogen doen. Maar dat is maar een heel klein stukje van het werk wat wij doen. Een heel groot deel van wat wij doen is uitleg geven over hoe werkt je lichaam, hoe kan je op het juiste moment de juiste mate van kracht zetten in je bekkenbodem, zodat je niet een toename van je klachten krijgt. Dus het is niet alleen het inwendig handelen, dus dat hoeft de drempel niet te zijn. Ella gaat samen met haar collega's stagiaires vaker mee laten kijken tijdens hun werk. En Hogeschool Avans in Breda, waar de 3-jarige masteropleiding zit, belooft de studie meer te gaan promoten. En ook Louise pleit voor meer Ella's in Zeeland. De manier waarop je hier ontvangen wordt en de behandeling krijgt, die is gewoon goed en respectvol. Dus ik zou het zeker aanraden. Nee, goed. Loop even. Tegen een 21-jarige man uit Axel is 9 maanden cel geëist voor een uit de hand gelopen winkeldiefstal in Terneuzen. De man mishandelde vorig jaar de 81-jarige medewerker van de winkel Troepje in Terneuzen, omdat hij hem geen sierdolk wilde verkopen. De verdachte verklaarde dat hij die dag onder invloed was en hij heeft spijt. De Axelaar hoeft wat het Openbaar Ministerie betreft niet terug de cel in. De eis is daarom gelijk aan het voorarrest. Huip Power is overleden, drummer van de voormalige Zeeuwse psychedelische rockband Dragonfly. De band uit de jaren 60 was maar kort bij elkaar, maar trok internationale belangstelling. Zo stonden ze in Vlissingen ooit in het voorprogramma van Pink Floyd. Huip Power was al langere tijd ziek en hij is 78 jaar geworden.
Het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk heeft een nieuw kunstwerk met een dramatisch toekomstperspectief. Het is een bankje op 1,5 meter hoogte en de blauwe poten staan symbool voor de zeespiegelstijging. Want als we niks aan de klimaatverandering doen, zal dat eind deze eeuw stijgen tot aan de blauwe rand van de stoel. En daar wil de kunstenaar voor waarschuwen. En ik hoop dat het mensen daardoor ook samenbrengt en dat het gesprek over het veranderende klimaat en zeespiegelstijging en ook de blik terug naar de watersnoodramp tot stand kan brengen. En het kunstwerk zorgt eigenlijk voor een soort bewustwording over hoe wij willen omgaan met water. En dat is natuurlijk iets waar het museum bij uitstek over gaat. Het gaat niet alleen over de ramp van 53, maar het gaat ook over de toekomst. Het is ook mogelijk om op het bankje te klimmen, dan heb je uitzicht over de dijk bij het Watersnoodmuseum. Wielrenner Tim van Dijk uit Koningsplaat is in Italië, want hij begint daar morgen aan zijn eerste grote ronde, de Giro d'Italia. Zijn tweelingbroer Mick, ook professioneel wielrenner, is natuurlijk trots, maar hij blijft thuis. Vaak rijden ze vlak achter elkaar of zelfs naast elkaar. Maar nu dus even niet. Tim werd op het laatste moment opgeroepen. Mick niet, maar hij gunt het zijn broer. Ik zat toevallig gisteravond de ploegenpresentatie te kijken. En als je dan je broer daar ziet staan, dan denk je terug aan een hoop dingen. Dat we bijvoorbeeld hier op de Oosterscheldekering naar de Giro hebben zitten kijken samen. En dat we toen graag de ambitie hadden om profielrenner te worden en ooit een keer een Giro of een Tour te rijden. En dat is vet. Hij kent zijn broer als geen ander en doet een voorspelling. Hij verwacht dat Tim vooral een ondersteunende rol zal hebben. En hij krijgt volgens mij ook een paar keer zelf de kans om misschien wel mee te doen voor een mooi resultaat in een etappe. En wat denk je? Ja, ik denk dat ze dat goed gaan doen. Het is te hopen dat Tim het volhoudt, want de ronde in Italië stond niet op de planning. Hij zou eigenlijk moeten rusten, maar volgens Mick is dit een zeldzame kans. Ik hoop dat hij dat vooral gaat voelen en dat hij er alles uit kan halen, want na de Giro zal hij dan wel gaan rusten. Ja, en kapot zijn, denk ik. Ja, reken maar, ja. Voor Mick blijft het nog even bij dromen, maar hij hoopt op een uitnodiging voor de aankomende Vuelta. Regen, regen, regen. Er komt geen einde aan, ook niet in Zeeland. De temperatuur zakte vandaag ook weer terug naar gemiddeld 13 graden. En het blijft wisselvallig, ook dit weekend. Maar de temperaturen kruipen wel ietsje omhoog. Straks meer in ons uitgebreide weerbericht. En meer Zeeuws nieuws op onze site en ook op onze app. Daaronder meer een overzicht van alle herdenkingen morgen, 4 mei. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Graag tot morgen, dan ook het weekoverzicht. Alvast een heel fijn weekend.